Ja, een nieuw duo, gestart in 2014, de Airpa's. Ja, ik ben Pa en hij is Air, maar dan eigenlijk andersom. Is het beggin van meer? Nou, de bedoeling is misschien van wel. We gaan in ieder geval 1 keer in het jaar gaan wij de studio in om te kijken wat we allemaal ermee kunnen gaan doen. En ja, dat is wel de bedoeling, ja zeker. Eigenlijk hopen we dat de deurzakkers ermee stoppen, want dan nemen wij het van ze over natuurlijk, toch? Maar dat is een beetje de stijl wat we willen. 1 keer per jaar een plaatje en dat is gewoon leuk voor de gezelligheid. Hoe ziet voor jullie carnaval eruit? En nou, net zo, hoe bedoel je? Gaan jullie werken? Gaan jullie zelf van carnaval vieren? Nou, ik zal je vertellen, dit is natuurlijk de eerste plaat. En het eerste jaar wordt natuurlijk nooit wat. Dat krijg je nooit voor elkaar met optredens en dat soort dingen. Maar dat hoeft toch helemaal niet. We hebben gewoon lol, het is gezellig en daar gaat het om. Als je nou geen boekingen hebt, zijn jullie dan zelf nog op een dag of de hele carnaval ergens te vinden? Aan de drank bedoel je? Ja, natuurlijk. Carnaval hoort erbij. Hoe dan ook. En hoe ben je dan gekleed? Nou, niet in een pakje hoor. Gewoon normaal. Ja, nee, gewoon gezellig. Een beetje biertje drinken. Mooi verkleed. Een beetje overal een jasje aan, gekkigheid. Ja, en een biertje drinken. Dat is een mooi feest. En daar is het voor bedoeld. En hoe eindigt carnaval voor jou? Ergens in de Grote en Half Lazarus of valt dat mee? Nou, dat valt nog wel mee. Ik bedoel, een beetje verstand erbij houden is wel prettig. Maar het is wel in ieder geval, ik hou wel van een slokje. Dat kan je wel zien.